Niet alleen de drukte op het stroomnet zorgt voor problemen, maar ook het tekort aan mensen die die problemen zouden moeten oplossen. Ja, we hebben gewoon simpelweg te weinig mensen. Nou, die moeten erbij, die mensen. Het zijn er echt honderden die we nodig hebben in de komende jaren. Ja, we hebben nu dus al tekorten. En verder in deze Zeeland nu. Zeeuwse topclubs klaar voor de wedstrijd van het jaar. En de kering is ook klaar voor het kampioenschap. Goedenavond. Netbeheerder Stedin gaat het de komende tijd steeds moeilijker krijgen om bedrijven op tijd aan te sluiten op het stroomnet. En dat komt niet alleen door een tekort aan stroom, de zogeheten netcongestie. Stedin heeft namelijk ook te weinig personeel om de kabels te trekken. En bedrijven op Tolen hebben daar nu al last van. We staan momenteel bij de generatorstand. We hebben hier een kleine generator van 200 kilowatt en een grotere generator van 300 kilowatt. Deze gaan beide in bedrijf. En dan is het mogelijk dat wij de verhuis in gang kunnen zetten. Met eigen dieselgeneratoren wekt Van Meer in Tolen elektriciteit op. Maandag start het bedrijf in dit nieuwe pand. Maar een aansluiting op het elektriciteitsnet is er nog niet. November 2022 zijn we al begonnen, terwijl het eerste contract voor de bouw waar we afgesloten hebben pas half 23 geweest is. Dus we dachten dat we wel op tijd waren. Maar dus niet, want het gebouw staat er al, maar zonder stroom. En bij meer bedrijven in Tolen gaat het mis met de levering. In 10 gevallen heeft dat te maken met een tekort aan elektriciteit. Netcongestie dus. Maar andere bedrijven zijn gewoon nog niet aangesloten op het net. Wij hebben niet echt een indicatie van absolute aantallen. Wat we wel weten uit onze contacten met het bedrijfsleven, dat het een echt probleem is. En dat het bedrijven bezighoudt en dat er echt bedrijven zitten te wachten op een stroomaansluiting. Van Meer maakt aandrijftechniek voor elektrische motoren van schepen. Het bedrijf gaat zonder aansluiting op het net 6000 liter diesel per 3 dagen verbruiken. Per week kost dat zo'n 9000 euro meer dan netstroom. Ja, het is echt een significante kostenpost en we hebben voor 1,5 ton aan generatoren moeten aanschaffen. Omdat ook de termijn niet bekend is, hebben we ze moeten kopen in plaats van huren. Ja, misschien duurt het nog wel 3 maanden, dat weten we ook niet. De gemeente Tolen probeert te bemiddelen tussen bedrijven en netbeheerder Stedin. Dus als bedrijven met problemen kampen, en dit is in het recente verleden gebeurd, dan proberen wij onze ambtelijke, maar ook bestuurlijke contacten met Stedin te benutten om de belangen van die bedrijven daar ook te behartigen. Is daar een luisterend oor voor? Ja, er is zeker een luisterend oor. Die contacten zijn goed. Bij de aanvraag voor de aansluiting van Meer in november 2022 werd een wachttijd van 9 maanden aangegeven. Dat is inmiddels 2 jaar geleden. En bij mij in de studio aangeschoven verslaggever Marcel de Kraan. Ja, tot nu toe horen we veel over die netcongestie, het tekort aan stroomaansluiting. Maar hier is dus ook iets anders aan de hand. Ja, het gaat hier niet om netcongestie, maar echt om personeelstekort. En Stedin erkent wel die situatie, ze erkennen het probleem. Maar ze kunnen er eigenlijk ook niet zoveel aan doen. Wat vindt u daarvan dat dit bedrijf net opstart en dan meteen zoveel problemen heeft met zijn elektriciteit? Ja, dat is heel erg vervelend natuurlijk. Iets anders kan ik er niet van maken. Ze hadden iets anders gewild, wij hadden iets anders gewild. En we proberen het dit jaar allemaal nog te realiseren. Volgens netbeheerder Stedin wachten nu 2 bedrijven in Zeeland op hun beloofde aansluiting. Behalve dit bedrijf ook nog een ander bedrijf op Tolen. En dat zullen er de komende jaren nog veel meer gaan worden, vreest de netbeheerder. Ja, we hebben gewoon simpelweg te weinig mensen. Nou, die moeten erbij, die mensen. Het zijn er echt honderden die we nodig hebben in de komende jaren. Ja, we hebben nu dus al tekorten. Ja, Marcel, het probleem wordt dus eerder groter dan kleiner. Wat is hier nou nog aan te doen? Nou, Stedin is met een eigen opleiding begonnen, de Stedin Academie. Het idee is dat ze dan mensen opleiden die vervolgens voor Stedin gaan werken. Ja, dat zal wel voor een gedeelte helpen, maar het blijft wel krap de komende jaren. Dat is wel zeker. Marcel, dankjewel. Een 38-jarige man uit Middelburg heeft 3,5 jaar gevangenisstraf gekregen voor het seksueel misbruiken van zijn 8-jarige nichtje. Een half jaar van de straf is voorwaardelijk. De rechtbank vindt de verklaringen van het meisje betrouwbaar en gelooft haar. Tijdens de zitting bleef de man ontkennen. Behalve voor misbruik is de man ook veroordeeld voor het maken en bezitten van kinderporno. Opnieuw is een verdachte aangehouden in verband met de brandbom die vorig jaar september afging bij een huis in Tolen. De man wordt ervan verdacht dat hij het explosief heeft geplaatst en aangestoken. In het huis woonde destijds een agent. Op het moment van de explosie waren hij en zijn gezin met 2 jonge kinderen thuis. Zij kwamen met de schrik vrij. De nu aangehouden man is de 6e verdachte in deze zaak. Aanleiding voor de brandbom zou een eerder uitgeschreven bekeuring zijn.
Ze waren in september binnen een mum van tijd allemaal gereserveerd. De gratis boompjes die jaarlijks door de Zeeuwse Milieufederatie worden uitgedeeld. 36.000 waren het er dit jaar. En deze week kunnen ze worden opgehaald. En voor dat planten hoef je geen expert te zijn. Heeft u groene vingers? We hebben een grote tuin. Laten we het daarop houden. De actie blijkt ongekend populair. De afgelopen jaren zijn er in totaal 50.000 boompjes weggegeven. En dit jaar komen daar dus nog eens 36.000 bij. Past er net, hè? Ja, past net. Maar ik heb voor 4 man bij. En nog een fijne bekomstigheid. Het is gratis. Ja, dat ook nog. Ja, dat is voor Amsterdam misschien wel. Ja. U kunt ook naar de intratuin. Ja, dat klopt, maar daar zijn de prijzen niet zomers. Het doel van de actie is om op deze manier 380.000 bomen te planten, voor iedere Zeeuw 1. Archeologen toonden hun vondsten uit Hulst aan belangstellenden, want ze vinden dat dit te weinig gebeurt. Die belanden uiteindelijk in het Zeeuws Archeologisch Depot in Middelburg. Ja, en dat is niet open voor bezoekers. Maar wij vinden het ook fijn om het verhaal bij die vondsten te vertellen. Dus niet alleen van we hebben hier een pot, maar ja, wat vertelt dat over het verleden van Hulst? Vandaar dat ze het heft in eigen handen hebben genomen en deze middag op touw hebben gezet. En dat trok uiteindelijk 90 nieuwsgierige Hulstenaren. Omdat ik mij interesseer voor de archeologie in het algemeen. Maar nu ben ik toch benieuwd wat er over Hulst en omgeving, de gemeente Hulst, naar voren wordt gebracht vanmiddag. Ik ben sinds kort hier komen wonen en ik ben heel erg even op zoek naar de geschiedenis van Hulst en wat en hoe. En ook de archeologen zijn enthousiast en willen volgend jaar zo'n middag voor heel Zeeland organiseren. Wie mag zich voorlopig de beste voetbalclub van Zeeland noemen? Die eer staat op het spel morgenmiddag in Hoek, als Kloetingen op bezoek komt. Beide clubs doen bovenin mee in de 3e divisie en zijn niet alleen rivalen, maar ook concurrenten op de ranglijst. Voor de fans reden om gisteravond nog maar eens flink uit te pakken met een laatste steuntje in de rug. Oud en nieuw valt vroeg dit jaar in Zeeuws-Vlaanderen, waar Sportpark De Hoek alvast in vuur en vlam wordt gezet door de aanhang van Hoek. De boodschap van de supporters is duidelijk: geef net dat beetje extra morgen in de derby tegen Kloetingen. We kijken er al een aantal weken naar uit. We hebben het er niet over gehad, maar oké, nu is het deze week wel zover. Binnen Hoek leeft het enorm, dat merk je aan alles. En zeker de supporters die er heel lang zijn. Voor mij is het natuurlijk de eerste, want ik heb het nog nooit meegemaakt, niet als trainer. Dus ja, ik ben benieuwd en ik kijk er echt naar uit. Men verwacht dat er hier morgen zo'n 2000 toeschouwers langs de lijn zullen staan. Dat is eigenlijk ook niet meer dan logisch, want Hoek kent een uitstekend seizoen in de 3e divisie. Het staat 2e en dan komt morgen concurrent en rivaal Kloetingen op bezoek op Sportpark De Hoek. Als je kijkt naar vorig jaar, fantastisch geregeld, veel publiek, alleen het ging nergens om. Dit is natuurlijk een wedstrijd, als wij winnen, ja, dan gaan wij helemaal loskomen met 9 punten. Verliezen wij, ja, dan wordt het gat 3 punten. En wij gaan uit van dat we op 9 punten komen. Ook in Kloetingen zijn er, ondanks de stromende regen, fans bij de laatste training. De Beverlandse club staat maar 1 plaats lager op de ranglijst, maar won deze eeuw nog maar 1 keer in Hoek. We hebben er dit seizoen al 1 gespeeld. Die was ook op vreemde bodem bij Goes en die wonnen we ook. Dus het is niet zo dat we heel erg met het verleden bezig zijn. En, ik denk dat ze in Hoek blij zijn dat het goed gaat. En dat ze misschien niet hadden verwacht dat Kloetingen daar best wel kort achter stond. Kan ik me iets bij indenken. Aan de andere kant maakte dat de derby net voor het einde van de eerste seizoen zelf denk ik wel extra mooi. Vorig seizoen werd de Zeeuwse klassieker na bijna 10 jaar weer gespeeld. Het duel in Hoek eindigde toen in 1-1. Het was spannend, zeker, maar echt spectaculair werd het toen niet. Dit jaar zijn de belangen groter en de verwachtingen hoger, nu beide clubs meedraaien in de top van de 3e divisie. Dan kan ik je echt bij deze meegeven dat wij echt niet de bus instappen zaterdag om een puntje uit het vuur te slepen of wat dan ook. Wij spelen echt om te winnen. Dat heeft met de stand op de ranglijst te maken. We willen dat gat echt naar 3 punten brengen. We hebben 24 goals thuis in 8 wedstrijden en dat is een gemiddelde van 3. Nou ja, dat betekent dat wij heel aanvallend, maar ook gewoon goed voetballen. En datzelfde geldt voor Kloetingen. Aan de voorkant hoop ik dat het een mooie wedstrijd wordt met veel goals. En voor de neutrale toeschouwer een geweldige wedstrijd. In de praktijk vallen derbies nog wel eens tegen. Ik hoop dat het zaterdag een keer anders is. En de derby Hoek-Kloetingen begint morgen om 2:30. En dankzij het liveloggen op omroepzeelandsport.nl hoef je niks van de wedstrijd te missen.
Ja, en dan staat er morgen nog iets op het programma, want nog een nachtje slapen en dan is het weer zover. Het NK tegenwindfietsen. Eindelijk, zullen de fans zeggen, want de editie van vorig jaar werd afgelast vanwege te veel wind. Daarom morgen de dikke, vette inhaaleditie. En vaste deelnemer Jan de Jager kan niet wachten en ging vandaag het parcours alvast verkennen. Als u zo om u heen kijkt, heeft u er dan al meteen zin in? Ja, nou, het is hartstikke mooi weer, het zonnetje schijnt en morgen zou de wind nog iets meer aantrekken. Ja, geweldig, mooi. Het ziet er dus allemaal goed uit. Afzien op een fiets zonder versnelling om de teleurstelling van vorig jaar weg te trappen. Nou ja, de vorige keer was een beetje betutteling dat het niet doorging. Ja, hartstikke mooie condities en ja, wat kan er misgaan hier zo op de kering, ja. Maar daar dachten de instanties anders over. Maar terug naar morgen, wanneer kan Jan tevreden achteroverleunen? Als ik de finish haal. En, maar, ja. En mooi zou top 10 zijn. Ik heb 4 keer in de top 10 geëindigd, denk ik zo een beetje. En daar ga ik niet van uit van het jaar. Als ik in het linker rijtje kom, dan ben ik tevreden. Het begon guur met bewolking en windstoten. Prima trainingsweer voor de tegenwindfietsen zou je zeggen. De wind nam wel al snel af. Komende uren neemt de kans op regen weer toe en neemt de wind ook weer in kracht toe. Aan de kust staat morgen een krachtige en tot harde zuidwestenwind. En dat is fijn voor de deelnemers van dat NK dus. Zondag neemt de wind in kracht weer af, is het droog en ook zonnig. En tot zover deze Zeeland Nu van vandaag. Voor nu nog een hele fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.